roze 4 gekocht. Ik heb 20 euro betaald voor levering en installatie en montage. Het is geleverd, het is niet geïnstalleerd. We gaan een holle zelf zo. 20 euro de vulbak. Ik zie niet content. Nu moet ik blijkbaar ook zelf die tubetjes hier vervangen. Ja, om daar aan beginnen. Ja, dat is weer het onpassen ook. Ja. Ik betaal toen een keer het voor het tot te doen, maar je moet toch nog allemaal zelf doen. Ik ben zeer veroordeeld eigenlijk. Moet je dat niet wel aan, maar hop. Dan meen je het nu toch niet? Kun je toch niet? Tien is trut. En nu? 10. 1 centje. Up. Hallo. Shit. Hoe moet je dat doen? Zo. Nog eens hier. Oh, god. Oh. Kijk hé. Dus dan moet je schoenen en dat stom had graag. Dat lukt dus niet. Hè. Oh, jongens! Goed dan nu. Oh. Probeer het te pakken. Ja. Tadaa! Wauw.